Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierdaai Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Op een wat bijzondere dag, maar Cambuur speel ik op een bijzondere dag. Op de man die de uitwedstrijd in Jong PSV. Op een volslijn vernijde hergang moesten de mannen van Henk de Jong aantrainen op echt gas. En dus keert de trainer ervoor om echt te trainen op echt gas. Op de velden van de VV Ljout. Ja, dat proberen we. Zolang het goed is, proberen we dat voorkant te krijgen. Zo goed wie het net, hè? Nee, wie is het wat lang, maar dat is geweldig gesteld, gelukkig. Dus daar winnen we heel blij mee. In de basis bij Cambuur zit weer Ragnar Oratmangun. Dat kind zelfs ik haast net hoor, als hij een prachtige optreden in de wedstrijd in Helmond Sport. Oratmangun, die liet het hem toch echt de ontwikkeling tot een verste basisspeler bij Cambuur? Nou, nog niet zozeer. Ik denk dat de andere jongens wel wat zekerder zijn van de basisplaats. Jij nog niet? Nou ja, ik sta er natuurlijk weer in gelukkig, maar het is wel altijd even, spannend niet, maar het is altijd wel even afwachten nog voor mij of ik er daadwerkelijk in sta. Maar ik ben blij dat ik er weer in sta en ik hoop dat ik mezelf weer kan bewijzen. Nou, dus in Jong PSV, dan speel je op de hergang en die kan wel heel verbouwd wezen. Maar het bleef zelfs wel spelen voor een heel beetje publiek. 300, 400 man, dan ga je het wel zo'n beetje horen. En dat betekent dat de motivatie wel weer echt helemaal uit jezelf komen moet. Ja, maar daar heb ik totaal geen probleem mee. We spelen in een hele leuke ploeg en het gaat gewoon om 3 punten. We praten er niet eens over. Het is gewoon de volgende tegenstander en daar concentreren we ons op. Dus showen we de mogelijkheden lezen. Ja, en dan proberen we morgen die wedstrijd te winnen. En als je wie wil spelen, ja, het is van u nog ik net zo volle mij op Mendione, daar om 8 uur in Eindhoven. Dat wist. Maar al wijst dat er ook een meisje, daar werkt al in de machine. Nou, het is natuurlijk wel moeilijk ook om dan te kijken naar een speelstijl met bepaalde spelers. Maar ik denk dat we ons niet daardoor moeten laten verrassen. En gewoon, we weten ongeveer wel wat ze doen en hoe ze het willen doen. En ik denk dat we ons daar gewoon op moeten instellen en gewoon op ons eigen spel focussen. Op eigen spel focussen, dat is wat je dwam had onder deze omstandigheden. Je hebt de entourage, het is de hergang, het is een prachtig complex. Maar om nou te zeggen dat het een heerlijke entourage is voor een leuke voetbalwedstrijd, nee. Dit is Jordi van Delen die ervan trok heeft. En dat is toch een hensbal, zo'n je zeggen. Maar scheidsrechter Blank wil daar helemaal niks van weten. Van Delen is verbjusteren, maar er bleef net meer van hoe als een corner. Maar hier kun je zien dat er wel degelijk hens maken wordt door de centrale verdediger Tijn Daverveld. De corner dan vervolgens wordt uitverdedigen, matig uitverdedigen. Kan de bal oppikt worden door Sambisa. Die brengt hem keurig bij Oratmangun. Die gaat de 16 meter in en kan krek net het schot loslitten. Dan weer de bal veromlijn naar Kelvin McIntosh. En daar komt de rebound voor Oratmangun. En dit hier hem verzels wezenmatten. In de 18e minuut van de wedstrijd. Een grote kans voor Cambuur. En dat is het euveltje in dit soort ploegen als Jong PSV. Het is een vlot en vaardig voetbal in het elftal. Heel jong is het. Zo'n spelers van jongetje hier, fjouwer van 20 hier, goed jongetje hier gemiddeld dus. Maar voetbal die kennen ze wel. Dit is Rico Segers, de jochter verdediger, die een protte mee opkwam en voor gevaarswaar gekomen. Hier komt de bal op de voetsprintende Amerikaan Richard Ledesma. En dit hier examar de 1-0 van Jong PSV wijzen kennen. Maar het bleef 0-0. Hier nog een keer die onval. Het stekbaltje is mooi van Claudio Gomez. En daar is het schot van Ledesma. Dit krijgt voor ons. Dan de vrije trap van Molen. En die komt zomaar in één keer voor de voeten van de centrale verdediger van Cambuur, Erik Schouten. Ja, en die maakt erin verzeld, maar hij rekt hem totaal verkeerd. De vrije trap van Molen passeert echt alles. En dan is daar, de skinebonken. Zo'n je zeker kennen van Erik Schouten. Weg in doelpunt. Het bleef 0-0 en dus bleef het echt spannend. Hier is weer die rappe Claudio Gomez die het uitbrekken kan. Die gaat onderuit, wel een vrije trap, maar krijgt dat net. En dan kan Schouten de bal opbrengen en kan Cambuur werkje on en onval. Dit is de paas van Muren en die komt bij Isaac Calon. Calon. En die mikt over de keeper heen. Ai, krijgt in de peerloon. En waar krijgt Calon net zijn doelpunt? Het is toch verschrikkelijk. Komt hij een keer in een prachtige kansrijke positie. Docht hij in principe echt alles goed. Maar er wordt net scoort. En zo wordt het opnieuw 0-0. Ja, en dan krijgt Cambuur het dreig. Deze kopbal van Muren is net zo geweldig. Maar laten we vooral nog een keer zien naar die geweldige kans die het creëert wordt door Isaac Calon. Daar rint hij. En hij weet deze hier er wel in mocht. Hij
passeert zijn tegenstander goed, loopt hem met keurig goed de keeper heen. En dan is derde peel en dan wordt die bal voortwerken. En zo bloot het maar 0-0. En dan weet je, Cambuur krijgt het dreig. Dit is dom. Dit is oliedom van Molen. Die zijn tegenstander onderuit kegelt. En ja, daarmee de rode kaart krijgt. Volslijn terug de rode kaart. Het slachtoffer is Claudio Gomez. Die draait hier heel handig bij Molen. Waar in tank. Daar, ja, wat wil je dan meer? Dit is een volstrekt terjochte rode kaart, want er is geen enkele intentie om de bal te spelen. En dan moet Henk de Jong reorganiseren. Hij, Matera, Molen, hij is nog altijd verbusteren, maar de kaart is terjochte, vinden wij. En dan moet Cambuur herkaderen. Dan moet er actie komen. Dan moet de mouwen nog meer omheen. Het is al een drege wedstrijd in Jong PSV, maar nu wordt het echt spannend. Maar Cambuur komt toch weer in de onval. En dan wordt dit een hele bijzondere manier van voortwerking. Want het is Tijn Daverveld die de bal sinds zijn collega centrale verdediger Maxime Soulas opkegelt. En dan krijgt Cambuur de corner van Hoedemakers. Komt voor bij Korte. Die krijgt hier de bal. Die draait en die draait. Kan hij zitten? Kan hij net zitten? Ja, hij zit al. Weer die maten voortwerken. Daar! Jawel! Kelvin McIntosh, 3 minuten na de rode kaart van Molen, is het de centrale verdediger van Cambuur die het op curieuze wijze de 1-0 van Cambuur om weer te tekenen. De blieskip is er bij de reservespelers. Het oerlis is er bij de staf. Dan bemoeit Muren hem ook nog even mooi. Maar wij sjoggen mooi genoegen nog even naar die corner. Hier komt hij bij Korte. Schieten roept Kelvin McIntosh. Dat kan hij wel, maar matig. En dan is het diezelfde centrale verdediger die er mooi een prachtig omhaal erin zit. Nog maar even Sien, want er komt een hele mooie actie van. Huppakee, daar leidt hij. En dan is het 1-0 voor Cambuur. En had je dat nou oer de streekloeken kennen, dan doe je fantastische zaken op de hergang in Eindhoven. Maar het is nog net clear, want er komt nog een onval. En daar het schot. Wit pakt, trok Sonny Stevens. En dan wordt het stadig duidelijk dat de krachten bij PSV echt voortvloeien. Hier zeggen we Richard Ledesma, de Amerikaanse smaakmaker van Jong PSV, had hier last van kramp. En Henk de Jong zucht stadig wel dat het goed is. Cambuur gaat op naar een volgende uitoerwinning. Het zou de 4e oerwinning op Riegen worden, want daar is het eindsignaal van Skeertje Ochterblank. En Cambuur die pakt 3 prachtige punten, maar dank aan dat curieuze doelpunt van Kelvin McIntosh. Ja, het was een corner. Die kwam bij de tweede paal volgens mij, bij Korte. Ik dribbelde naar binnen. En ik zei tegen hem, schiet. En hij schoot. Maar in de kluts kwam hij omhoog. En ik stond met mijn rug naar het doel. En ik denk het enige wat ik kan doen is zo'n omhaal maken. Ik weet niet hoe hij eruit zag, maar hij zit erin. Nou, we hebben gezegd, het was niet te Van Basten, maar hij zat er wel lekker in. Ja, dat bedoel ik. Dan vind ik hem nog mooier zelfs. Henk de Jong, is opgelucht het goede woord voor die gemoedstoestand naar deze wedstrijd? Ja, dat vind ik wel. Dat vind ik wel. Hè. Als je gaat er in de uitwedstrijd gewoon om punten en die hebben we hellen. Alleen nog, we in het eerste 10 minuten hier met lastig, hè, met het bewegelijke voetbal. Toen hier wat aardig onder controle. Ja, heb ik een kans of 6 hoor. En dan mag het beslissen, dan mag het 4 instaan of 1-4. En dat gebeurt net. En dan is het Leicester de tweede helft. En het hele gekke is, toen we de rode kaart kregen, toen kwam het gemietigends van oké, nou trekken we het erin. Dus die kaart is net goed te praten, maar het is een domme kaart natuurlijk. Maar had dus misschien worden 3 punten gebracht. En dit is de stand naar zo'n competitieronde. De Graafschap onder Liering met 17 punten. Volgen terug NAC Breda met 16. En de Steense Cambuur 15 uit zo'n keurig derde plakje voor de formatie van Henk de Jong. Jong PSV bloot onder ons met 4 punten uit zo'n wedstrijden. Alweer een mooie oorwinning voor Cambuur dus, die nou er mooi vast in de competitie. Vreed, dan is er een eiertje in stander. Dat is Volendam. Maar we zeggen, that's different Koek. We zullen het zien. Je kunt al je volgen in het Cambuursjournaal. Want wij zijn na je weken weer om. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.